Hallo en welkom bij begrepen.be voor een nieuwe video over werken met een rekenblad. In onze vorige twee video's hebben we gekeken naar het gebruik van de als-functie in Excel en ook naar hoe we meerdere functies kunnen combineren via geneste functies. In deze video gaan we die twee combineren en gaan we dus als-functies in andere als-functies steken. Dat kan een beetje complex worden, maar we leggen het je stap voor stap uit. Blijf dus zeker kijken. Een voorbeeld van een klassieke als-functie kan er als volgt uitzien. Bijvoorbeeld, we gaan temperatuur meten en beoordelen. Is de temperatuur onder de 20 graden, dan vinden we het fris. Is de temperatuur boven de 20 graden, dan vinden we het warm. Zoals jullie kunnen teruglezen in deze vorige video, geeft dat deze als-functie. Als temperatuur is kleiner dan 20, als dat zo is, krijgen we de mededeling fris. Als dat niet zo is, krijgen we de mededeling warm. Maar de temperatuur kunnen we in meer dan twee categorieën indelen. Het is niet of fris of warm. We kunnen ook bijvoorbeeld zeggen, als we de temperatuur meten en de temperatuur is onder 20 graden, is het fris. Is het tussen 20 graden en 30 graden, dan is het warm. En boven 30 graden vinden we het heet. Dat wil ik ook in een als-functie kunnen gieten. Alleen hebben we gezien dat een als-functie binair werkt. Het is waar of het is niet waar. Er is geen derde optie. Hoe pakken we dat dan aan? Wel, hier komen de geneste functies in beeld. Schematisch bekeken ziet dat er zo uit. We starten met onzezelfde vraag te stellen, namelijk is de temperatuur onder de 20 graden Celsius? Als dat zo is, dan vinden we het fris. Zover niets veranderd, klassieke als-functie. Wat doen we als de temperatuur niet lager is dan 20 graden? Dan gaan we een tweede vraag stellen, namelijk is de temperatuur lager dan 30 graden? Als dat zo is, dan zitten we in een geval waarbij de temperatuur hoger ligt dan 20 graden, maar lager dan 30 graden. En volgens onze bepaling is dat dan warm. Als het antwoord op die tweede vraag nee is, met andere woorden, de temperatuur is niet lager dan 20 graden en ook niet lager dan 30 graden, dus warmer dan 30 graden, dan noemen we het heet. Op die manier kunnen we drie verschillende opties weergeven, maar we hebben daar wel twee als-functies voor nodig. Onze eerste als-functie die ziet er als volgt uit. Als temperatuur is kleiner dan 20 graden, als dat zo is, is het fris. Als dat niet zo is, verwijzen we naar een tweede als-functie, naar deze als-functie. Dan gaan we kijken of de temperatuur die niet lager is dan 20, of die lager is dan 30, en afhankelijk daarvan gaan we zeggen of het warm of heet is. Deze tweede als-functie gaan we nesten in de eerste. En dan krijgen we deze functie. We starten met de grote als. Wat is de logische test? Is de temperatuur lager dan 20 graden? Als dat waar is, is het fris. Als dat niet waar is, gaan we naar een tweede als-functie. Daarvan is de logische test. Is de temperatuur kleiner dan 30? Als dat zo is, is het warm. Als dat niet zo is, is het heet. En we eindigen met de haakjes van de eerste als-functie, de grote als-functie, te sluiten. Hoe vertalen we dit nu naar Excel? Ik heb hier een heel primitief overzichtje gemaakt van de dagen van de week, met telkens hun temperatuur. Het is een week met heel veel schommelingen. En hier ga ik de beoordeling zetten. Is het fris, is het warm of is het heet? Als ik goed weet hoe ik een als-functie kan maken, kan ik dit in één keer schrijven. Ik begin met mijn is gelijk aan. Als deze cel kleiner is dan 20, geef ik weer fris. Als dat niet zo is, en ik kan hieronder zien waar ik zit in mijn formule, dan voeg ik een tweede als-functie in, met daarbij de test of deze cel kleiner is dan 30. Als dat kleiner is dan 30, dan is het warm. Als dat niet kleiner is dan 30, dan is het heet. Ik zet één haakje, een rood haakje voor mijn binnenste
als. En dan zet ik een zwart haakje voor mijn buitenste als. Ik druk op enter en ik heb hier iets dat hopelijk werkt. We gaan eens doorvoeren en we zien fris, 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 warm, warm, heet, warm. Dat klopt helemaal. Natuurlijk, dat is de manier als je al redelijk goed bent met het zelf manueel schrijven van formules of van functies. Ik ga dat even allemaal wegdoen en we gaan dat eens proberen met de wizard. Als we het met de wizard doen, klikken we ons hulpvenster open. We nemen als en hierin ga ik mijn logische test ingeven. Dit als dat groter is dan 20. Waarde is waar, dan is het fris. Als dat niet waar is, dan zou ik een hulpmiddeltje moeten hebben om hier een tweede functie in te voegen. In sommige versies van Excel heb je dat, in de mijne niet. Dus wat ga ik doen? Ik ga hier voorlopig iets zetten, namelijk tweede als. Vervolgens ga ik in een andere cel mijn tweede als-functie maken, zodat ik die daarna kan plakken. Ik voeg mijn als-functie in. Als deze cel is kleiner dan 30. Als het groter is dan 20, maar kleiner dan 30, was mijn mededeling warm. Als dat niet kleiner is dan 30, was de mededeling heet. En dit is dan onze tweede als. Die tweede als gaan we nu in de eerste plakken. Hoe we dat gaan doen, is we gaan naar de formulebalk of de functiebalk bovenaan. We selecteren het deel van de als-functie dat we moeten hebben. Dat is alles behalve de is gelijk aan. En we gaan die kopiëren. Wat we dan gaan doen, en dat is vrij belangrijk, dan moeten we deze cel gaan deselecteren. Zodanig dat we verder kunnen. Dat we uit deze formule gaan. Daarvoor druk je op de Escape-knop linksbovenaan. Dan kan je een andere cel selecteren. En dan kunnen we hier, bij de waarde als onwaar, onze tweede als-functie gaan plakken. Zo zie je dat hierboven dat meteen aangepast wordt, ook met de juiste haakjes, zoals die daar juist kwamen toen ik het manueel ingaf. Ik druk op enter. Ik ga opnieuw doorvoeren. En opnieuw werkt dit eigenlijk perfect. We kunnen het nog een stapje verder trekken. We blijven even bij de temperatuur en we gaan kijken, als de temperatuur onder 10 graden valt, is het koud. Tussen 10 en 20 graden is het fris. En de rest kennen we nog. Tussen 20 en 30 is het warm en boven de 30 is het heet. We blijven beginnen met onze eerste vraag. Namelijk, is de temperatuur lager dan 20 graden? Dat kan zijn dat dat waar is. Dat kan ook zijn dat dat niet waar is. We starten even aan de niet-waar kant, want die kennen we nog. Als de temperatuur hoger ligt dan 20 graden, gaan we ons afvragen, is ze lager dan 30 graden of niet? Als de temperatuur lager is dan 30, maar hoger dan 20, dan is het nog steeds warm. Is de temperatuur niet lager dan 30, dan is het heet. En nu kijken we naar de andere kant. Wat als de temperatuur lager is dan 20? Dan gaan we kijken, is de temperatuur ook lager dan 10 graden? Als dat zo is, als de temperatuur lager is dan 20 en zelfs lager dan 10, dan vinden we het koud. Is de temperatuur lager dan 20, maar hoger dan 10, dan vinden we het fris. En zo hebben we met geneste als-functies onze mogelijkheden tot 4 opties kunnen uitbreiden. Hoe ziet dat er dan uit in Excel? Wel, we starten met onze grote als-functie. Die gaat nakijken of de temperatuur lager is dan 20 of niet. En daarin passen we een tweede en een derde als-functie, die er zo uitzien. Dit wordt dus al redelijk complex om in te geven, want in het totaal gaat onze formule er als volgt uitzien. Als de temperatuur lager is dan 20. Als dat zo is, gaan we naar een tweede als-functie die gaat nakijken of de temperatuur ook lager is dan 10 graden. Als dat zo is, is het koud. Als dat niet zo is, dan is het fris. Als de temperatuur niet lager is dan 20, dan gaan we kijken of de temperatuur lager is dan 30. Als de temperatuur lager is dan 30, dan is het warm. Is de temperatuur niet lager dan 30, dan is het heet. Voor de meer complexe variant van die geneste functies gaan we gewoon op exact dezelfde manier te werk. Het is echt gewoon zaak van het gestructureerd,
en overdacht aan te pakken en niet in paniek te slagen of dingen door elkaar te beginnen doen. Ik ga even gewoon van 0 opnieuw beginnen. Ik ga dit allemaal even wegdoen. We gingen een als-functie invoegen. Als cel B2 is kleiner dan 20. Als dat waar is, zetten we een tweede als-functie. Als dat niet waar is, zetten we een derde als-functie. Dan gaan we onze tweede als-functie maken. Wat is de voorwaarde? Dat was als B2 kleiner was dan 10 graden, weet u nog wel. Als de temperatuur lager is dan 10 graden, dus als deze stelling waar is, dan zeggen we dat het koud is. Als de stelling niet waar is, maar de eerste nog wel, lees de temperatuur is niet lager dan 10 graden, maar wel lager dan 20 graden, dan vinden we het fris. Als we dan kijken naar onze derde als-functie die we gaan invoegen, dus als B2 kleiner is dan 30, dan is het warm. Als het niet kleiner is dan 30, dus groter dan 30, dan is het heet. En nu ga ik mijn verschillende als-functies plakken. Ik ga beginnen met mijn tweede als-functie. Ik knip die gewoon uit de formulebalk, zonder de is gelijk aan, weliswaar. Ik druk op Escape, zodat ik naar een volgende formule kan. En ik ga die gewoon in de wizard hierin plakken. Mijn tweede als-functie was deze. Ik druk op Enter. Ik ga dan naar mijn derde als-functie, ook die selecteer ik hierboven. Ik kopieer. Ik deselecteer de cel door op Escape te duwen. En ik ga die hier bij de derde als plakken. Ik druk op Enter. En we zien hierboven, zien we heel mooi met alle juiste haakjes, alle puntkomma's en alle aanhalingstekens, hoe onze 3 gecombineerde als-functies netjes samenstaan en hopelijk werken. We gaan dit eens even bekijken, we gaan dit doorvoeren. En effectief, 8 graden is koud, 12, 16 is fris, 25 en 28 zijn warm en 31 staat gelabeld als heet. Dus op deze manier kan je, ik zou zeggen vrij eenvoudig, maar dat is het niet, maar kan je overdacht en gestructureerd verschillende als-functies in elkaar gaan nesten, om zo tot meer verschillende opties te komen. En zo combineer je dus verschillende als-functies om zo meerdere opties te kunnen hebben na elke logische test. Je ziet, het is een kwestie van er je gedachten goed bij te houden en je niet te laten afleiden. Gebruik de wizard en ga stap voor stap te werk. En zo kom je uiteindelijk bij een heel mooie, heel bruikbare geneste functie. Vond je deze video handig? Druk dan zeker op de like-knop en abonneer je als dat nog niet gebeurd was. En dan zie ik je graag terug in een volgende video voor een volgende begrepen.be.